Ik selecteer hier op het briefje dat er plastic zakken in zitten. En er wordt gewoon wereldwijd ook gewoon heel veel dus verbrand. En ik denk wel dat wat wij willen en wat wij hopen te kunnen gaan bereiken is dat je dan weer die autobanden terug kunt brengen naar een grondstof. Je hebt namelijk speciale fabrieken met nascheidingsinstallaties en die kunnen perfect afval in stromen scheiden. Dus dan heb je eigenlijk een container minder nodig en dan heb je ook als burger hoef je niet zo na te denken van ja, waar moet ik hem nou in doen? In de gemeente Zwarte Waterland controleert Rova de inhoud van groencontainers. Want de afvalverwerker ziet nog te vaak mensen de fout ingaan. Ja, er zaten toch in die containers, ook in de groencontainers, allerlei materialen die daar niet in thuis horen. Zoals plastic en soms zelfs bouw- en sloopafval. En dat leidt ertoe dat je zo'n container moet gaan afkeuren. Maar als die container wel wordt meegenomen en die komt in een vrachtwagen, dan moet je die hele vracht afkeuren. Dat betekent dat het verbrand moet gaan worden. Dat betekent dat we ervoor moeten gaan betalen. En in plaats van dat we dan grondstoffen hebben, hebben we een rekening. En dat is wat niemand wil. Dit is echt GFT, dus groente, fruit en tuinafval. Dit zijn biologisch afbreekbare zakken. Die mogen uiteraard. Dit is ook een goede. Dit is een container die niet goed is. Er zit namelijk plastic in. Dit plastic gaat mee in de... In een vrachtwagen en dit is geen GFT. Ik selecteer hier op het briefje dat er plastic zakken in zitten. Op dit kaartje staat trouwens ook wanneer we weer terugkomen. Voor deze bakken die zijn afgekeurd, komen we nog speciaal weer een keer terug om hem dan wel mee te nemen. Jo, maar u snapt toch ook dat het stinkt als de nacht? Ja, het is een GFT-bak. Die mag, hoe zullen we het zeggen? Je hebt tegenwoordig ook van die biologische afbreekbare zakken. Ja, maar weten we wat hij doet? Ja. Die ben zo vies. Blijf je heel erg halstarrig. Ja, het wordt ook allemaal genoteerd. Ja, dan loop je het risico dat er op enig moment een boa komt en zegt, meneer, mevrouw, dit is niet de bedoeling. En dan gaan we maatregelen treffen en dat betekent betalen. We menen te zien, laat ik het heel voorzichtig zeggen, dat het helpt. En we horen dat ook van mensen hier in de buurt. Die zeggen van, we hebben ervan gelezen en we houden er rekening mee. En er komt ook wel een maar van, ja, die container die wordt vies. Ja, dat is zo. We zoeken met elkaar of er zakken zijn. Ja, die afbreekbaar zijn, die je dus wel kunt gebruiken. Zodat je ook die container niet al te vuil weer terugkrijgt. Drie containers en vanaf januari komt er een vierde bij voor plastic. Ja, er komt hier voor het PMD komt ook een eigen afvalbak. Dus ja, voor de burger wordt het een beetje lastig kiezen. Waar doe je nou wat in? Ik heb hier zo'n emmer. Ja, ik gok hier maar op, dus ik gooi hem hier maar in. Maar zeker weten doe ik het niet. Kan het niet wat makkelijker? Ja, dat kan inderdaad veel makkelijker. En dat gebeurt ook bijna overal in Nederland, behalve hier in Oost-Nederland. Je hebt namelijk speciale fabrieken met nascheidingsinstallaties. En die kunnen perfect afval in stromen scheiden. Dus dan heb je eigenlijk een container minder nodig. En dan heb je ook als burger hoef je niet zo na te denken van ja, waar moet ik hem nou in doen? Mijn stelling is dat nascheiding van plastic beter is voor de portemonnee, voor het milieu en voor de burger. Als nascheiden nou zoveel beter is, waarom doen we het dan nog niet in Overijssel? Wij willen met onze dienstverlening zo goed mogelijk aansluiten bij de keuzes van onze aandeelhoudende gemeente. De keuze voor bron of nascheiding is vaak een politiek-bestuurlijke keuze en daar gaan wij niet over. Nascheiden levert dus meer en beter plastic op. Maar er zijn ook tegenargumenten, stelt afvalverwerker Rova. Wat wij merken bij de bronscheiding van PMD is dat het de inwoners ook bewust maakt van hun eigen afval en afdankgedrag als het ware. Er wordt vaak gezegd van ja, het is inderdaad te lastig voor de inwoners. Nou, dan denken wij van het is helemaal niet zo lastig voor de inwoners. Inwoners zijn niet dom, zij willen wel degelijk goed scheiden. We helpen ze erbij bij voorlichting en educatie. Dus zo lastig is bronscheiding niet wat ons betreft. Kijk, niet alle soorten plastic moeten bij het plastic afval. En dat is gewoon heel moeilijk. Ik bedoel, sommige gemeentes gaan erover om een app te verstrekken of een afvalcoach. Maar ik denk dat dat gewoon veel te moeilijk is. En dat je de burgers daar ook niet mee moet vermoeien. Een machine kan het nu eenmaal beter. Kijk, Oost-Nederland is denk ik heel goed in het scheiden van papier, textiel en GFT. Ik zou zeggen, Oost-Nederland, gaat u daar gewoon mee door. Maar ja, als het gaat om plastic, om PMD,
bent u inmiddels achterhaald door de machine en dat zult u toch gewoon moeten accepteren. En we moeten ons echt realiseren dat het hier niet gaat om een stammenstrijd. Uiteindelijk willen we allemaal hetzelfde, namelijk recycling van zoveel mogelijk grondstoffen en het behoud van de aarde. Autobanden. Je denkt er alleen over na als je ze moet vervangen. En die afdankertjes belanden bij het vuilnis. Een enorme berg die jaarlijks enorm groeit. Ongeveer 9,5 miljoen. Het zijn in Nederland alleen. Hè? Dus we hebben 1,5 miljard ongeveer wereldwijd. Maar Nederland 9,5 miljoen. Een echt hergebruik van banden is moeilijk. Het wordt gedaan doordat ze eigenlijk de band in zijn geheel tot verkruimelen, tot granulaat maken. En daarvan verpersen ze dan weer matten. Dus dat kunnen zijn die speelmatten die onder kinderspeelplaatsen liggen. Maar dat slaat nog niet echt een groot gat in de berg. Het slaat nog geen groot gat in de berg en er wordt gewoon wereldwijd ook gewoon heel veel dus verbrand. En ik denk wel dat wat wij willen en wat wij hopen te kunnen gaan bereiken is dat je dan weer die autobanden terug kunt brengen naar een grondstof. Het idee is gebaseerd op iets wat we samen met Universiteit Twente een tijd hebben onderzocht. Zij hebben een chemisch proces ontwikkeld om die autoband weer naar een grondstof terug te brengen. En wat wij er dan in willen gaan betekenen is dat we hebben gevonden dat hoe beter je een autoband weer uit elkaar haalt, hoe beter je hem scheidt op de materialen die erin zitten, hoe beter die grondstof ook weer terugkomt. Is dit nu de oplossing? Gaan jullie straks komen met de oplossing voor dit enorme wereldwijde probleem? Dat weet ik eigenlijk niet. We moeten daar, we moeten kijken hoe ver we gaan komen. We hebben een hele duidelijke lead. En we weten dat het gewoon groot industrieel aangezet moet worden. Dus werktuigbouwkundig gaat het heel veel van ons vergen. Maar het gaat ook heel veel van ons vergen vanuit een automatiseringsoogpunt. Vision, robotica, hè, al dat soort zaken, disciplines gaan hierbij aan te pas komen. Wij hebben hier binnen het kenniscentrum al die disciplines aan boord. En dat is nou juist de leuke puzzel van dat praktijkgerichte onderzoek. Hè, dat je al die disciplines bij elkaar kunt trekken om zoiets aan te pakken.